Hey, ik heb een prachtige advertentie gevonden in de vondst. Ik zal hem u even voorlezen. Kembo, stofzuigerzak. Kembo staat voor, kom eerst maar bij ons. Wij zoeken hals over kop en een verkoper voor 14 dagen per week. Reageer snel, kom maar. Want we zitten in zak en as. Nou zeg ik snel in de brief getikt. Langs deze getikte weg. Wil ik bij u komen werken? Niet lullen, maar zakken vullen. Nou zeg ik de brief op de bus gedaan. Ik gaf die van de die en die 2 dagen voorsprong. En toen ben ik eens gaan bellen. Toen kreeg ik het antwoordapparaat aan. Dat was er een met van die piercingen in de tong. U bent verbonden met Kembo stofzuigerzakken. Onze zak voor uw gemak. Momenteel zijn al onze medewerkers aan het zuiveren. U bent even de zak. Vult u de afdeling slappenzak toets in. Voor overige zak toets 2 tot en met 10. En ineens, goeiemorgen dan, Kembo stofzuigerzak met truus niet blazen maar zuigen. Ik zeg, heb ze die getikte brief gekregen? Wie is die naam dan? Ik zeg, Koos kansloos. Waar woont ze dan? Ik zeg, Bergstraat 1A. 1A, zegt ze. Ik zeg, nee, met 2 A's. Ik wil een aanspraak maken. Even kijken dan of mevrouw de directrice nog een geitje heeft dan. In haar agenda. Ja, zegt ze, de vorige week woensdag. Ik zeg, dat gaat niet, want dan zit ik ramvol. Nou zeg ik, en toen wilde ik haar met de laai rammelen. En toen hadden ze nog een geitje gevonden. Vanmiddag om 16:00 uur. Ja, ik zeg, ik ken niet hier als 4 uur. En dan wordt het rennen, hè. Nou zeg ik spring in mijn sollicitatiepak. Die vrouw die smiet mij nog een pakje boter om de hoort te stijlen. Ik flits weg op mijn snorfiets met zo'n verwarmd spiegeltje. Onderwijs werd ik nog nagefloten door een paar jong Wulpse vrouwen. Want ik moet troet hebben gezien wie ze in de gelegenheidsholken en een pitbull smoking. Tussen de tweede en derde versnelling in heb ik nog een fax weggestuurd op gas. Dat ik onderwijs was, sleet mich de knommel af, terwijl ik rijd door moest.